Gisteravond vertrokken ze vanaf het Wagnerplein voor de laatste dag Scoopmobiel Vierdaagse en ze hebben ervan genoten. Heel goed, uitstekend. Goed georganiseerd. Alles klopt, dus wij willen er meer hebben. Fantastisch. In één woord gewoon fantastisch. Al die blije gezichten, mensen die heel tevreden zijn. Hoeveel banden zijn er al versleten? Van mij nog geen, maar ik hou hem wel goed bij. Maar nee, we hebben gelukkig geen ongelukken gehad, geen pleisters geplakt, geen reanimatie nodig gehad. Dus gaat top. De Scoopmobiel Vierdaagse is een succes te noemen. Een groot deel van de groep heeft zich al ingeschreven voor volgend jaar. En er zijn al nieuwe aanmeldingen, zelfs van buiten Tilburg. In Loon op Zand is het tijd voor een tussenstop met een kop koffie en een soepje. Ik vind het hartstikke gezellig, ja. Heel erg goed georganiseerd. Heel veel EHBO's. Je bent echt veilig op de weg. Ja, ik vind het geweldig. Ja. Het is niet vermoeiend na 4 dagen? Jawel, ik ben wel helemaal kapot. Ik moet af en toe wel thuis rusten om bij te tanken om s'avonds die ronde mee te maken. Maar we doen het ervoor, want we eens kijken wat een leuke groep we hebben. Ik hou het makkelijk vol. Makkelijk, ja, natuurlijk. Ik zit ook lekker. Ja, het is, als je dan moet lopen, dan valt het niet mee natuurlijk. En net als bij de avondvierdaagse staan familie, vrienden en kennissen bij de finish te wachten met snoep en bloemen. Ja, gezellig. Als van ouds. Net als vroeger met de vierdaagse. Ja. Ja. Doet jou goed? Dat doet mij heel goed. Ja. Je wordt goed verwend, hè? Ja, maar leuk, hè? Ja. Hoe is het om zo iedereen onthaald te worden? Heel leuk. Hartstikke leuk. En mijn kleinkinderen, mijn man en de nikjes. Hartstikke leuk. Leuk, dat hadden we niet verwacht. Nee, dat ze met de bloemen hier langs de kant stonden ook niet. Wat heeft u allemaal gekregen? Dat weet ik niet meer. Zie, Twix, bloemen, ding hier. Hetzelfde denk ik als Kri. Ik heb er weer een week tegenaan. Jawel, jawel. Gedaan. Even de verbrande calorieën aanvullen. Ja, zeker. Dat hoort erbij, hè. Daar bent u trots op, denk ik, hè? Ja, zeker. Ik ben er iets net al aan de avond 4 dagen mee gedaan hebben. Als kinder. Heel leuk, ja. Ik had zelf verwacht dat het veel rustiger zou zijn, maar ja, het is voor mij gewoon nog heel onwerkelijk. Valt er nou een last van de schouders af? Ja, dat sowieso, want het is toch 4 dagen zenuwenwerk. Maar dat zag ik nou dadelijk wel. Hoi, op naar de tweede editie. Jazeker, volgend jaar, deze tijd, dezelfde plaats.